dat we gaan starten met het themalied. En het themalied wordt gebracht door onze zuster Edmira. Is Edmira aanwezig of is haar mic open? Is de mic Chatty. Ja. Ik ga het themalied zingen. Oh, Chatty. Oh, sorry. Ja. Okay. Willen we zuster Chatty vragen om het themalied te zingen? Ja, is goed. Mi tapa ti feliz, je familia di Dios, lava de e fuente, mi ta limpia, junto con Jesús nos da cana sigur, mi tapa ti je familia, e familia di Dios, lo botende nos tabisa, rumanang akinang, tapasonos tan familia, y nos turta uni. Ora unta sufriendo, nos turta sintier. Y de cada victoria nos turta goza, mi tapa y feliz, de familia de Dios, lava de e fuente, mi ta limpia, junto con Jesús nos da cana sigur, mi tapati je familia, e familia di Dios, di e casti un pobre, pe palacio di un rey, minta más un extranjero, canto novo mitin. Riqueza eterno, su poder ta di mí, minta digno di nada, malabaste a Dios, mi tumpa, de familia di Dios, lava de fuente, mi ta limpia, junto con Jesús nos da cana sigur, mi tumparti je familia, e familia di Dios. Amen. Amen, amen. Dank je, Roman. Amen. We zijn een familie van God. Dank je, Nasco. Nosotros sí, con el siguiente cantica, ¿no? Ese lo está siempre susta guiando. Edmira? Roman Chatty, me diu canta 3:41, toch? Oh, sí, hermana. Ok, thank you. Ok, sorry. Kita buta acá arriba pantalla. Ok. 4:41? Sì, 3:41 está Chatty. Amén. Ok. Na Dios sea gloria, gran cosa así. Lástima mundo suyo exponi. Cada una su vida pa kita picar. Y porta abrir pa vida 30. Alabe, laga mundo tende.
Alabe, alabe, le pa tu pueblo goce. Y ganeta tapa Cristo Jesús. Y gloria dune qua salvanos pa cruz. Amen, mijn irmã. Dank je, Pekantika. Of was nog niet klaar? Laptop liep vast, sorry. Admira Bob, mic apaga. Miti maki kumisa kantika tinobo? Sim, minha irmã. Ordonami para seu laptop apega, bom? Sim, me te volgere bij mij aan mijn telefoon, hoor. Bij mij zie ik kanti. Bon. Na Dios sea gloria, gran cosa la así. Lástima el mundo suyo exponí. Cada una su vida pa' quitar picar. Y porta a abrir pa' vida drenta. Alabe, le laga mundo tende. Alabe, le pa' tu pueblo goce. Y ganeta tapa Cristo Jesús. Y gloria dune ca salvanos pa cruz. Redención completo Dios apriminti. Na cada creyente cu Cristo pedi, mas que pecador ora cue querer. Na mesmo momento por don tindenge. Alabe, le laga mundo tende. Alabe, le pa tu pueblo goce. Y ganeta tapa Cristo Jesús. Y gloria dune qua salvanos pa cruz. Gran cosa la hacía, gran cosa la hacía. Y grandite cosas na nos priminti. Más puro, más grande, dushilota. Una subini nos está transformada. Alabe, le laga mundo tende. Alabe, le pa tu pueblo goce. Y ganeta tapa Cristo Jesús. Y gloria dune qua. Y gloria dune qua. Salvanos pa cruz. Amen. Amen, amen, Roman. Dank je, bonita cantica.
Hoor nos los sigue con cantica terceiro de nosso irmão Chetty, cantica 516, 516, sempre Deus aqui ame. Amén. Sempre Jesus está guiando-me, que comas me por pedir, com me por dudar su cuido, nunca le abandona-me. Paz celeste y consuelo nos da añado de fe, y mi o que passa-me, Jesus dobra turcos bom, e me saco que passa-me, Jesus dobra turcos bom. Sempre Jesus está guiando-me, alegra-me, passonando, su gracia está donando-me, alimenta-me com pão, mas que me passou por falha, e minha alma por ti ser, pois gerou camita mira, gran fuente de gozo, pois gerou camita mira, gran fuente de gozo. Sempre Jesus está guiando-me, oh que grande está su amor, paz perfeito la primente, dengue ser redentor. Ora milanta foi morto pa vida imortal. Lo mi canta den edad nang Jesus ta guia mi fiel. Lo mi canta den edad nang Jesus ta guia mi fiel. Amen. Amém, amém, meu irmão. Dank de bonita cantica. En dank voor ons Senhor Jesus. Dat we altijd een trouwe vriend hebben. Dat we nooit alleen zijn. Amen. Je palabra aqui me que introduzir nos spreker de noite, met ons irmão Steven. E su vertaler. Boa noite. Ando com nós, bom Deus, por dotar com o Espírito Santo. Amém. Amém. Dank u veel, Linda. Laat me disponeren. Aqui na moment. Die momentje, wat escuchame toch? Boom. Welkom, hermana Alba. Dankjewel, zuster. Succes met het vertalen. Bedankt alvast voor het vertalen. Dankjewel, dankjewel. Blijf voor me bidden. Amen. Amen, amen. Zwak. Ok. Vamos a check rápidamente. Activo se te mira, spotlight. Ahora ahí va. Serieus, oké. Te mire toch? Te mire screen, Sally? Ja. Juist, Ja. oké, tremendo. Oké. Bueno, hasta bem começar hoje. Feliz noite, dia mais. Een goede avond nog een keer. Yes, nós temos noite dia mais para nós por junto estudar o que a palavra de Deus ensina. We zijn hier vanavond
weer bij elkaar om te leren wat het woord van God aan ons wil zeggen. Yes. Ayer nos dio un tópico sumamente pisa. Se pone así aquí. Gisteren hadden we een hele... Recording in progress. Yes. Ja, we también. En mes un gos, nos te continua. En vanavond zal hetzelfde zijn. Ok, laat me just rapidamente mostrar algún tema na na caminda. Laat me even snel aan jullie laten zien de thema's die wij binnenkort zullen hebben. Ok, dus essa aqui nós lo waxi nos po chip din dia we noite. Het un parte di esun que nós está tratando ave mes. We gaan proberen een stukje van deze thema vanavond te behandelen. Yes, nós tem het tema aqui também. We hebben deze thema ook. Nós mira screen, nós tem outro mais tema. Qual En we é hebben aqui? andere thema. Ok, nós mira tudo screen, nós mira het título também. We zien ook de titels. Ok, nós mira essa aqui também. O propósito do matrimônio seja fructífero e multiplicar. We zien de volgende thema. Wat het doel is van, van het huwelijk. Ja, juist. E nós temos também um caminho bij papi tocante perdão. En we hebben ook andere waar wij zullen spreken over vergifnis. Juist. E também está aqui. Caminho bij papi deal com o caráter do matrimônio. En we zullen ook erover hebben hoe moeten we omgaan met karakters. Juist. Laat me just mute o mic aqui, o Adriano aqui. Mute upon entry. Ok. Continue. Juist. Ok. Dus nós temos algum tema nan pending que daarbij bini. Dus we hebben sommige thema's die zullen binnenkort gepresenteerd worden. Juist. Dus stay tuned para het tema nan binidero. Dus laten we bijblijven voor de thema's die zullen komen. Yes. Vamos ter palavra de oração. Laten we in gebed gaan. Tere de amor, ave noite, Senhor, nós pedimos o Espírito Santo toma controle. Liefdevolle Vader, we vragen dat de Heilige Geest controle zal nemen vanavond. Juist. Assim que por papia e usami ave noite. Zodat hij via broeder Steven kan spreken. Nosso irmão Alba também mesmo cos. En hetzelfde voor zuster Alba. Doen ele palavra na exacto. Te pode traduzir. En geef haar de exacte woorden die zij kan vertalen. Juist. E assim, Senhor, que o Espírito Santo por toca cada de nós que está online de momento na aqui. Zodat de harten worden gericht voor iedereen die hier online zijn. E lá está claro, Senhor. Lá het tema, Senhor, está claro em noite. Laat het thema vandaag heel duidelijk mag zijn. Nós te pedimos, Tade Santo, em nome de Boiústima Cristo Jesus. Amen. Dit vragen we, lieve Vader, in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen. Yes, hier ons deel com het tópico eigenlijk não muito fácil. Gisteravond hebben we een thema behandeld die niet zo makkelijk was. Yes, ons mira com het thema timbe esta maneira lá ons visa duro paguli, não ons põe assim, né? Laten we zo op deze manier zetten. Het thema was heel hard om te kunnen slikken. Ja, is vooral om ons de een situatie, manier ons lezen hier. Vooral als wij in een situatie bevinden, zoals wij gisteren hebben gezien. E nós mira que Deus estima nós e que spar nós para evitar que nós passe de dolor. En we zien dat God houdt van ons en Hij wil ons de pijn besparen. Ja, is cada vez que de nós há nós de uma condição como tal, está assim seu coração dolor também. Elk moment als wij met een situatie confronteren, dat doet hem heel erg veel pijn. Correto, dus não quero que Deus não te sinta para nós ave. Amen. Denk niet dat onze lieve Vader niet voelt voor ons Juist. in de dag van vandaag. We zullen estima nossa sina tanto que ela
dat hij capaz de doen zo you panos. Omdat hij zoveel van ons heeft gehouden, of hij houdt van ons, dat hij heeft zijn enige zoon aan ons gegeven. Juist, Hebreeën 4:4. Hebreeën 14:4. E deve ser como de contexto de santuário. E deve ser como nós tínhamos gran sumo sacerdote que é apassador de Eshelunan, Jesus e de Deus, laga nós tem firme na nossa confissão. Então, eu sigo bisa para soma nós não tem sumo sacerdote que não por compadecer de nossa debilidade, não? Sino único agora tentar dentro cos mescos com nós, mas toch sem picar. Pensei, laga nos acercar o trono de graça com confiança, para nós receber misericórdia e a graça para ajuda em tempo de necessidade. Amém? Então, eu sei, a palavra de Deus também nos abre, nos por acercar a Deus com confiança, não importava do dolor a noite. Daarom zegt het woord van God dat we kunnen bij God komen, ondanks dat de pijn die we hebben in onze harten. Juist. Ok, então vamos ter confiança que Deus está escutando, Deus está escutando. En we moeten geloof hebben, het vertrouwen hebben dat God naar jou luistert. Juist. Agora, prometo que me drenta de tema. Voordat ik in het thema ga me verdiepen, Juist. Me que compartilhar algo a noite. ik wil met jullie iets delen. Ayer me avisa, eigen durante todo o dia, me avisa que tópico na akita de suma importância. Ik heb gezegd dat de afgelopen thema's heel erg belangrijk zijn. Juist. Pues me di como nós o pueblo de Deus que está professar de espera e querer de sua venida, segundo venida. Omdat wij als volk van God professeren, dat wij geloven in het wederkomst van onze lieve Heer Jezus. E nós queremos que Deus dê-nos o último mensagem aqui para ser a porta de graça. De graça por ser, pessoas por bem. En wij geloven dat God heeft ons de boodschap gegeven, de laatste boodschap om de genadetijd te sluiten. Ok. Agora, essa aqui é o qual comigo vai queira vice para ons durante het thema. En dit is wat ik met jullie wil delen voordat wij in het thema gaan. Juist. A série aqui que o Romano te mira, o tema não que nós touch foi promet peco aqui ainda. Deze serie thema's dat wij hebben met jullie gedeeld vanaf de eerste tot nu toe. E algum mais como mostra hoje na pantalla. En sommige die ik op de scherm heb laten zien. Juist. 3 die tema não. 3 van die thema's. Manhã como inspiração qual dava data e promet tema como apresenta sábado na igreja, assim manhã simão promet como 3. Ik heb inspiratie gekregen om het thema te brengen de eerste keer. De eerste thema estava da simão promet que é sábado manhã tema. De eerste thema was voor het eerst dan de eerste sabbat. Juist. Então é último como mostra aqui não, leva comitinha. É aqui. É aqui tá também em dezembro né. Materialen. Deze laatste thema heb ik in december gemaakt. Juist. Então depois abin essa aqui atrás me terá em februari né. En deze op de scherm zal in februari zijn. Pero outro não. É outro tema não. É outro tema não tá. É pari anos acaba de minha mente. De andere thema hebben al een tijdje in mijn hoofd gestaan. Juist. Pero me não por 13 não. Maar ik kon ze niet uitbrengen. E eu me devia saber de como. Nu ga ik je zeggen waarom. Wacht. Me apresentar uma série não. Mensagem triangel, justificação para meio de fé. Ik heb verschillende thema's gebracht. Het boodschap van de 3 engelen,
heilig maakte door geloof. Parten aan die Daniel, Revelation, enzovoorts. Delen van Daniel en Openbaring. Ja, speelt in dos serie ku maniere echt ataque de inimigo ribaje. Maar er zijn 2 series dat ik heb gezien echt het aanval van de vijand. Dat was de serie como começar die conflicto de los siglos. Het was het serie van een grote strijd. Eu sei me não por acabar, pero sei que força de Deus lo me bole bingo né trove, em nome de Jesus. Die kon ik nog niet eindigen, maar ik hoop binnenkort met de hulp van God dat ik terug zal komen met deze thema. Ja, esse inimigo alogra para e serie e mês para não seguir. De vijand heeft, het is toch de vijand gelukt om deze thema te laten staan. Juist. Que men je zei het algum ano atrás. Dat was een paar jaar geleden. Então a serie aqui, o tema não conosco touch door het tema não ainda. En de thema's die wij tot nu toe hebben behandeld. Je zei inimigo zorg bij nou 13 é tol, dus me não por 13. Zorgde, de vijand heeft gezorgd dat ik kon het er helemaal niet uitbrengen. Juist. E a pouco e segundo me de repassar het thema maar bem compreender die kom. En terwijl ik bezig ben de thema's te herzien, te herhalen, nu begrijp ik waarom. Juist, maar het thema na aqui eigenlijk te preparar e gente su coração para topa com Cristo. Omdat deze thema's bereidt de mensen hun harten om Jezus te ontmoeten. Pues die kon een mensagem para preparar e hogar na poner na orde pro meco Jesus po bem. Omdat deze thema's zijn om de gezinnen, de huizen voorbereiden om Jezus te ontmoeten. Juist, então que te passa? Deus mostrar-me que se me não pode apresentar essa série aqui. En wat is gebeurd? Jezus heeft me laten zien, als ik deze thema's niet presenteer, Eu me não apresentar nenhum outro tema. dan kan ik geen andere thema presenteren. Eu me stop e predicar mes. Laat me helemaal stoppen met preken dan. Dus het thema que te hoop sério esse seminário aqui. Daarom deze thema's zijn heel erg serieus. Deze seminar is heel erg serieus. Então Deus confirma-me, dus ela mostrar-me aí, pero ela confirma-me se trove. En God heeft me laten zien. Sim. Even kijken. Sim, ela mostrar-me e ela confirma-me trove. Hij heeft me laten zien en laten nog een keer zien dat ik dit presenteren. Ora que nosso irmão Fuller também traz tema. Wanneer Andrew Fuller também traz tema. wanneer die broer Fuller ook een thema heeft gebracht. Então, dentro do tema, ela diz coisa que Deus mostrar-me também. Dus een dubbele confirmação. Dus in zijn thema heeft God mij iets laten zien. En dat voor mij was helemaal zeker dat God heeft me laten zien. Juist. Avons de dizer Romanes aqui. A nossa real. Sim, agora me de dizer Romanes aqui para nossa real. Als ik aan jullie dit zeg, dit is echt. Wacht, het thema que nós estamos tocando aqui, nós estamos trazendo het thema na primeiro lugar para nu online. Deze thema's die ik ben aan het brengen, ik breng ze niet in eerste plaats voor de mensen die online zijn. Het thema aqui está para a mim na primeiro lugar. Deze thema's zijn voor mij in de eerste plaats. Juist. We somos dingen thema aqui Deus está papiando com mes, segundo me de dan. Door deze thema's spreekt God tegen mij, terwijl ik deze thema's breng of presenteer. Correcto. Então, o que passa? O inimigo está pondo jencos dentro do matrimônio, of dentro de mim também. Weet je wat gebeurt? De vijand zet veel dingen in de huwelijk. Juist. Então, como estava assim, digo, me mestre incapaz para trazer tema aqui. Dat ik zelf voelde dat ik zou deze thema's niet konden brengen of presenteren.
Juist. Entonces, más fácil trazer tour otro tema, con excepción de esa aquí. Het was makkelijk om andere thema's te brengen behalve deze. Entonces, dan yo digo, mi stop. Wak esa aquí dan. En toen heeft God tegen mij gezegd, stop. Kijk deze thema's. Dus si dingen saki, bo wak, bo mira fallo, den bo mes dingen tema na aki, stop je predica. Als je in deze thema's fouten ziet van jezelf, dan stop ermee met preken. Correct. Para humano mira con serio asunto aquí está. Zodat jullie allemaal broeders en zusters kunnen zien hoe serieus deze situatie is. Ja, is de PC mes mi cas me se worden ponen na orde pro me. Daarom mijn eigen huis moet in orde gezet worden. En te horen mi posigi predica quando mi ke bai tur outro tema. En zo kan ik wel verder preken alle thema's. Juist. Que a noite sabe que na primeiro lugar é sungo da passa mais difícil de sungo da trai tema. Ik wil jullie laten weten, degene die het moeilijk of meer moeilijk heeft met deze thema's, ben ik zelf. Juist. Dus segundo da trai tema, studia, lezen. Omdat terwijl je aan het bestuderen bent over de thema's. Eu sou mostrar o mês. Tem tema não. Laat Jezus die thema's jou zien. Juist. Maar nós se de diz para nós ter na mente. Cada de nós tinha coisa na mente. Ik wil dat dit jullie meenemen in jullie gedachten. Juist. Que het tema não wak rond. Het tema te para cada de nós personal. Começando nami. Niet rondkijken, maar deze thema's zijn voor ieder van ons. Lá me pensava geração de com estava de difícil para me trazer esse tema aqui. Ik zal jullie vertellen waarom deze thema was zo moeilijk om te presenteren of uit te brengen. Razão específico. Eén reden, specifiek. De mi caso. In mijn eigen zaak. Juist. De mi caso, juist. De mi geval. Nee, in mijn geval, ja. In mijn eigen geval, ja. Correcto. Me gusta predicar, me gusta doen een bijbelstudie. Ik hou van preken en ik hou van bijbelstudies geven. Juist. En dan kita passa met de sina ocupar, ja luna, ja mars, ja rosong, ja webs, ja bene, ja sa bol te trove, bijbelstudie, predicar, que tu vai. Ik ben zo druk maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag met bijbelstudies spreken. Hoor me keren de basta telefoon erin Steven, bijbelstudie, kiko trove, en dan met de bij doen. Wanneer ik dacht, is genoeg, dan krijg ik een telefoontje hier, een bijbelstudie weer. Dan gaat hij weer. En toen hoor ik me bin dal dingen cita, camine demonstravo como nos negligear nos cas. Toen ik de citaat tegenkwam, waar wij onze huis zelf negeren. Ja, Jozef Pabigumi. Hier heeft God tegen mij gesproken. Fácil vai predicar aí for, pero bocasa o. Makkelijk om Jezus te gaan preken, maar je huis dan, je gezin. Então nós me zijn nang na primeiro lugar. En daar moeten we eerst beginnen. Então nang me mira mi fallo, di mi. Dingen zitten en dan kom je te lezen. En daar heb ik mijn fout gezien in de citaten die ik heb gelezen. Ja, no quero que me dê lezen citaat pa nieuwende, ta pa ami na primeiro lugar. Então mira mi fallo toch. Niet denken dat ik de citaten voor andere mensen lees. Ik lees het voor mezelf, dat zie ik mijn fouten. So de dia de vicio, ami tu me para mi mes dilante. Maar nieuwende, pa mi. Op de dag van oordeel, ik moet gaan staan voor mijn eigen fouten. Dus het thema na que me tu man hoop na serio pa ami mes. Na primeiro lugar. Daarom neem ik deze thema's heel veel serieus voor mezelf. In eerste plaats. Juist, e door que te serio, me te compartir het thema na Gurumano. En omdat deze thema's zo serieus zijn, daarom deel ik met jullie deze thema's. Então me tengo visa Senhor perdonami. Me tengo visa Deus perdonami.
En daarom moet ik aan God zeggen, vergeet me. Sabe como? Weet je waarom? So, het tema ng aking mesra waro presenta rato kaba. Omdat Nee, deze puedo thema's had ik al lang moeten uitbrengen. Pero un tapor. Maar ik kon het niet. Então aqui da passa, sabe quanto miséria pode ser por escapa gente nan di passa dentro? Se o tema que eu vou apresentar, promete. Als ik deze thema's had gebracht, weet je hoeveel miseries van mensen had ik kunnen, misschien deze thema's konden tegenhouden? Deus está na controle. Amen? God is aan de controle. Ok, dus ik zei me que era compartilhar, promete que me siga que tema. Dit is wat ik met jullie wilde delen voordat ik verder ga met het thema. Ok, dus nós estudiamos hier noite que o único ponto para volver casa de Bijbel de si esposo muri of esposa muri of que adultério toma lugar. We hebben gisteravond bestudeerd dat de enige reden om weer te kunnen trouwen is als of de man is overleden of de vrouw is overleden of er overspel is geweest. Ok, 1 Coríntios 7 versículo 39. 1 Corinthians 7 vers 39. Ok, het visa esposo está amarrando a sua esposa. Aí poner o screen. Het visa esposo está amarrando a sua esposa está amarrando a sua esposa. Tan que seu esposo está na vida. Mas se seu esposo morre, está livre para casa com quem que está desejar. Basta eta den Senhor. 1 Coríntios 7, 39. Mire? 1 Corinthians 7, 39. Ja, dus de Pablo, tabi se aqui. Bijbel, tabi se aqui. Paulus en de Bijbel zegt dit. Ok, laten we lezen. Laten we lezen. Tata de amor, ave noite, Senhor, nós estamos bimbo dilante, tata. Lieve Vader, we komen hier bij uw troon van genade. Mas o Senhor está mostrando nos que em verdade nós estamos vivendo de fim de tempo. Omdat u laat ons zien dat we echt leven in de eindtijd. E promete que vou vir a mensagem de Elias, me se guardo predicar. En voordat u wederkomt, boodschap van Elia moet eerst gepredikt worden. Para restaurar o coração de tata na Ejunan. Om de harten van de vaders te herstellen naar hun kinderen. E de Ejunan na etatanan. En van de kinderen naar hun ouders. E maneira wie Ezequias pone bocas na orde. En zoals u aan Ezekias heeft gezegd, zet je huis in orde. Assim está com o assunto tá sério e nos quepa bo clara nossa noite para meio do Espírito Santo. Deze situatie is heel serieus en daarom vragen we om ons te helpen. O Senhor pone nos coração disposto para obedecer a palavra. Zet onze harten om dat wij willen zijn om te luisteren naar uw woord. Juist. E assim o Senhor nos por aceitar e ganhar alívio e felicidade em Cristo Jesus. Zodat wij kunnen accepteren en geluk kunnen krijgen in onze lieve Heer Jezus. Nossa peditura saca we noite de nome de Cristo Jesus. Amen. We vragen dit allemaal in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen. Ok, o Senhor toma over. Amen. Ok. Dus, het avisa nos, Senhor, Pablo te avisa nos que é único, e Jesus te avisa nos, é único dois motivos não tem. Dus de Bijbel zegt, en Jezus zegt ook, dat deze zijn de enige twee motieven. Juist, adultério of morto. Overspel of dood. Juist. Morto sowieso, nós não podemos fazer nada com ele. Overleden kunnen we sowieso niks ermee doen. Juist. Pero adultério sowieso een coisa que nós podemos evitar. Maar overspel is iets dat we kunnen voorkomen. Juist. Dus é morto por separar-nos, por exemplo, é consequência de pecar. Omdat dood kan ons scheiden, dat is de consequenties van de zonde. Pero adultério sim não está suposto de tomar lugar entre nós que te querem de Deus. Maar overspel moet eigenlijk niet gebeuren bij ons als kinderen van God.
tepa wat in reconciliar, perdonar. Dat het zover komt dat je Ja. moet gaan verzoenen en vergiffenis vragen. Of certo via divorcio tinki kai. Ting no timeste. En soms gebeurt dat het komt ex-scheiden en dat hoeft niet te gebeuren. Juist, wat que te vise nos ayer nos resumpida. E te vise nos. Laten we eens kijken. Oké. Gisteravond hebben we een stukje erover gelezen. Oké, advent home, te visa. Dingen mente juvenil. In de gedachten van de jongeren Matrimonio ta tapaco romancia. is de huwelijk is bedekt met romantiek. Ita difícil pa kita erasco aqui. En het is moeilijk om dit eruit te halen of eraf te halen. Com qual e imaginação te tapé. Zodat de imaginatie. Yes. Een moment, broeder. Imagination, zo. De verbeelding kan dit eraf halen. E para impressionar a mente com um sentido de responsabilidade, não? Impressionant. Yes. Indrukmakend. Kan u nog een keer die Sim, stukje laten e para impressionar a mente com um sentido de responsabilidade, não? En om indruk te maken in de hersenen of in de gedachten, in een gevoel van verantwoordelijkheid. Yes. Envolvido em voto matrimonial. Dat zit in de huwelijk. Yes. Er is een voto aqui tá de link, of de link é destino aan die dos indivíduos, não? E voto? Ik Vou? weet niet hoe je zegt voto in Nederland. Ja, huwelijke, agreement. Ja, Vou. Verbond? Verbond. pardon? Verbond. Ja, verbond. Ja, dankjewel. Yes. Dus, ja. Broeder, Ja. nog een keer herhalen? Dus een voto aqui tá link é destino de dos indivíduos, não? Deze verbond brengt of vormen een link de toekomst van deze twee individuen. Ja, is com laço não com nada mais com een man de morto por quebra. Met dat ze alleen door de overleden kunnen breken. Juist. E aceite cos. Não mire? Oké, En laten dat we. is Dat is het, juist. Laten we zo toch op pantalla aqui, não? Caminho sus te vise. E te vise de Mateus 19:9. E te visa, e me te visa você que quem que divorciar sua esposa, ok? Se não tapa motivo de imoralidade sexual, of na inglês se usa fornication, e te visa, e caso que outro mulher te comete adultério. Oké? broeder was Matthew 19? Ja, vers 9. Vers 9. Juist, Vers 9. juist. Ja. Ok, juist. Dus de outra palavra é ora é imoralidade sexual aqui na Bijbel de visa, a fornicação, na Bijbel de visa é ora é único reden waarom die kom, ora ko é de bij para qualquer outra razão. Omdat de overspel is de enige reden. Waarom? Omdat als iemand weggaat door andere reden, Então, assim, é outro que te casa com ele depois comete adultério. dan laat die persoon met wie hij of zij gaat meetrouwen, laat overspel plegen. Juist, we zullen de Bijbel é ora é ding uma relação típica. Dan gaan ze leven in een zondige relatie. Juist, dus er in antwoord doce de pica e sowieso é ora é zoak. É sunkuta inocente de um caso assim aqui. Omdat ze zijn allebei in een overspellige relatie. Omdat Ja. degene die
The innocent Niet met- party. Die onschuldig is, Esse se adultério a toma lugar é um inocente se por casa. omdat degene die onschuldig is, die kan wel trouwen. Ok, pero logicamente é um que inocente de caso que Maar alleen degene die onschuldig is van deze zaak. supreme optie toch não necessita divórcio. Zijn of haar eerste optie moet eigenlijk niet scheiden zijn, Sino Kiko, reconciliação. maar verzoening, Juist, perdão. vergiffenis E sigue para adiante. en doorgaan. Pero se acaso é persona culpável, Maar als degene die schuld heeft, juist, não quer arrepender e queda vive vida que da vive, wil niet tot bekering komen en wil die leven blijven leven, anterior is het outro assunto. dan is dat een andere situatie. Anterior bobo bisa wel, mas se turmi best, e mes não aduna señal de arrependimento, convertimento, Ik heb mijn uiterste best gedaan, maar hij of zij heeft geen signaal gegeven van berouw. juist, anterior bobo dar e passo de divórcio segundo escritura. Dan kan je de stap doen van scheiden volgens de Bijbel. Juist, não tem outro motivo de na síntese of morto. Vamos Er is aqui. geen ander motief om te scheiden dan alleen overleden of overspel. Ele disse minha mira com hermana so en so. Ik heb gezien dat zuster sowieso Ainda não tem direito de casa com outro homem. heeft geen recht om met iemand anders te gaan trouwen. Pero se of qualquer outro mulher, Maar als zij of een andere vrouw juist, hij divórcio legalmente basa riba com seu esposo estava culpável de adultério, een scheiden krijgt gebaseerd omdat haar man in overspel was, e ora está livre para casa com quem escolhe. dan is zij vrij om te gaan trouwen met wie zij wilt. Juist, não mire? Dus tanto escritura, não se mire ele hoje em Mateus 19:9. Dus de heilige boek, de Bijbel, leggen goed uit. Juist, em combinação com o espírito de profecia, In combinatie met de geest der profetie. tur dois te sinha é mesmo coisa. Allebei leert dezelfde ding. Juist, você até te dizer que tu diz para mim um tique mais grande, ok? Me diz você que quem que divorciado de sua esposa, se nota por motivo de imoralidade sexual, of maneira de dizer em King James Version, fornication, e casa com outra mulher, te cometer adultério. Daarom zegt het in de King Version dat wie trouwt met iemand anders, met een andere vrouw, dan pleegt die overspel. Juist, dus se você casa para motivo aqui com outro ende, e bota é inocente, Bijbel está bisavo ocupar. Als jij gaat trouwen door wat die andere heeft gedaan en jij bent onschuldig, de Bijbel zegt dat je mag trouwen. Pero se não me se dava para mim optie de divorciar, men? Maar dat moet niet je eerste optie zijn. Juist. Dus agora, vou te avisar, Steven, pero que tal de gente com a casa de Espanha papel? Ok? Depois ela divorciar. Lá em papel, ela divorciar. Oké, Steven, als iemand, wat about van iemand die is getrouwd om papieren te krijgen en dan gaat die scheiden? Juist. Ela guarda legalizar, ela tem sua nacionalidade, ou que de divorciar. Die persoon heeft papieren gekregen, nu heeft een nationaliteit gekregen en die wil die scheiden. Ok, of na ponemi boy pressão para minha casa. Of ze hebben me onder druk gezet om te gaan trouwen. Of me estava muito jong para minha casa.
Of ik was te jong toen ik ging trouwen. Of mi matrimonio es una decepción, un engaño. Of si mi matrimonio estaba un engaño, un deception. Of mijn huwelijk was een leugen. Juist. Que me tengo hace? Me tengo base Bijbel de dunami, base para divorcio. Dus wat moet ik doen? Geeft de Bijbel een basis om te gaan scheiden voor mij? Dat is een boa pergunta, não é verdade? Dat is een goede vraag. Of mi não te estima mi casar mais, amor baia, amor disperse, que men mi pode divorciar? Ik hou niet meer van mijn vrouw. Kan ik haar scheiden? Maar per smaak denje, mi não sinti nada mais pe. Ik heb geen zin meer in haar. Ik voel niks meer voor haar. Mi pode divorciar? Kan ik haar scheiden? Bijbel de dunami, base para divorcio. Geef me de Bijbel een basis om te kunnen scheiden. Oké, laten we zo aqui que citaat aqui de visa. Laten we kijken wat de citaat erover zegt. Ok, de visa, bo por visa, cubo no te estima bo esposo. Je kan zeggen dat je van je vrouw of van je man niet houdt. Aceita um motivo para que cubo no me este purbasie. Dat is een motief. Nog Ja? je broeder? Sim, aceita um motivo para que cubo no me este purbasie? Vraagteken. Is dat een motief om niet te proberen te doen? Acaso é vida aqui tá sina largo e de tanto valor pavo? Is deze leven zo lang en van waarde voor jou? Cuba te escolhe para timbo mes caminho e pone a lei de Deus banda? Om je eigen weg te nemen en de wetten van God aan de zijkant te zetten? Mi nota mira motivo possível para bohanha divórcio. Ik zie geen mogelijkheid om scheiden te krijgen. Se bo esposo a ganhado, escute bom, Als je man tegen jou heeft gelogen, toch bo juramento of bo voto ta inang. wat je hebt gezworen is daar. Se ele bisabo, maneira ele bisa que ela hace, Als hij heeft gezegd wat hij heeft gedaan e ta nenga que ela ganhado, en hij zegt dat hij heeft jou niet gelogen anto bo casa com ne, en je trouwt met hem, com bo por obtener um divórcio, hoe kan je dan een scheiding krijgen dan? me quepa bo seguir curso de acordo com o consejo que me adunavo. Ik wil dat je de advies dat ik heb je gegeven volgen. Passou me não por donavo nenhum outro consejo. Omdat ik kan je geen ander advies geven. Ja, is zo actie amor acaba e nota base para divórcio segundo Bijbel. Omdat als de liefde afgelopen is, de Bijbel heeft geen basis om te gaan scheiden. Suba casa para papel, para nacionalidade, tampouco nota motivo para divórcio. Als je bent getrouwd voor papieren, voor nationaliteit, dat is ook geen reden om te gaan scheiden. Ja, is que me wak den vista de Deus bota queda casar se asbo por divorciar legalmente com papel. In de ogen van God ben je getrouwd. Ja, is bota queda casar se adultério of morto não cai, bota queda casar. Anche vai divorciar por papel. Je blijft getrouwd als geen overleden is gevallen of voorspeld. Op papieren blijf je getrouwd, je kan niet scheiden. Den vista de Deus. In de ogen van God. Ja, este PC menos avisera, matrimonio me se guardo cuidadosamente considerar. Daarom hebben we gisteren gezegd dat een huwelijk moet heel goed overwegen worden. Juist, het bisabo het descuracha matrimonio ng trimpang of pura-pura. Descuracha, Sí, het desconseja of sí. hoe zeg je dat?
Je krijgt geen zin om te... nog een keer broeder dan... Het is que no te aconseja pa casa pura. Nee, daarom is het niet handig om snel te gaan trouwen. Correcto, juist. Paso, wak, awo tiene de visão pero Steven, wak, como que ta morto e adultério te único base para divórcio? Sommige mensen zeggen, Steven, kijk, omdat overleden of overspel zijn de enige motieven om te scheiden. En toen met de beste oração, para a persona, we saben morir para mim, chance caso go trainen. Dan ga ik bidden zodat deze persoon snel kan overleden. Juist, en toen met de liever en toen ik para caso go trainen. Dan ben ik vrij, dan kan ik met iemand anders gaan trouwen. Je zit een poco de bom. Maar dat is ook niet goed. Dus je zit de rabia, odio contra a pessoa, mas se deseje en verdad é bom, não é malo. Omdat dat is boosheid, haat. Je moet de persoon goede dingen wensen, geen dood. Juist, se acaso naturalmente fallecer, oké, ja, zit outro assunto, wat liever. Maar als deze persoon komt ter overleden op een natuurlijke manier, ja, dan is het een andere iets. Juist, wat je de pero Steven, maar sim, ora como não estava de creyente, mas divorciar, sem motivo bíblico. Steven, maar ik heb dit gedaan toen ik nog niet geloofde. Zonder dat ik wist over de motieven in de Bijbel. Juist. Oké, pero te conta para PC também. Vamos com rato Josué 9:22. Laten we Joshua is het? Ja, 9:22. Joshua 9:22. Oké. Het is een zin aqui. E ora Josué amanda yamanang e a papi kunam bisando. Pa kiko boso a ganha nos. Que men oké. Kinasi na ganha nang. Kora bom. Na ganha nang. No tava da sana. Wordo ganha. Ze werden bedrogen, ze wisten het niet. Bisando nos de biba hopileu for di boso. Siendo que tana nos tera boso tava da biba. We zijn zeer ver van uitlieden gezeten. Daar ga je in het midden van ons wonende. Oké, dus nou waardo ganhão, te verdade? Ze werden bedrogen. Portanto, we disse, oké, e kost no te conta pa nang, we zo nou waardo ganhar que menanta inocente ding is sentido Je zou zeggen, het telt niet voor hun, omdat zij werden bedrogen. Juist, per 23 visa PC awor boso ta maldicionar. En daarom 23 zegt, daarom zijn jullie vervloekt. E PC boso lota esclavo, boso lota capdo di palo e cargado di agua pa e cas di mi Dios. En daarom worden jullie knechten, houthouwers, waterputters voor het huis van mijn God. Juist, dus de consequência abin toch, que men, de outra palavra, se me notava de creyente. Dus de consequenties zijn wel gekomen. Dus met andere woorden, als ik niet een gelovige was. Então, ma divorciar-se nota per sonam bíblico. En ik ben gaan scheiden zonder de reden van de Bijbel. E mes costa conta dingen situatie também. In de outro. Voor dat in dezelfde situatie. Ja, straks ons lesele pa nos bisa euro também de bisa mico. Adventist home. E de visa we por divorciar legalmente de su esposo, según lei di país. Kan een vrouw scheiden legaal volgens de wet van haar land? Y sin embargo, no divorciar en visa de Dios y de acuerdo con la ley superior. En niet scheiden via de kerk volgens de leiding van de kerk. E visa tem solamente pecado de adulterio e ora ¿verdad? En dan is het alleen maar één zonde en dat is overspel. Que pone esposo of esposa en posición. Dat heeft die man of de vrouw in een situatie gezet.
não porta livre de voto de matrimônio de vista de Deus. Kunnen ze vrij zijn van hun huwelijke beloften in de ogen van God. Juist, anche e lei non di terra por un divorzio. Al zou de wetten van de aarde de scheiding geven, Ainda nanta esposo e esposa den luz di Bijbel. zijn ze nog steeds Juist, esposo e esposa en vista di Bijbel. Hermana bij? Echtpaar. Juist, echtpaar in de licht van de Bijbel. Sa hermana lo caefo. De acuerdo con el ley de Dios. Ok. Saluta que a pase Roman. Un momentje. Een momentje. Hermana Alba, estu on audio. Estu on mute, le maak het on mute. Ai. Ze is er weer. Ze was uitgevallen. Oké. Sorry, mijn excuses broers en zusters. Ik was even uitgevallen. Sorry broeder. Kan u nog een keer herhalen alstublieft? Ok, sì. Anche e lei non di terra por un divorzio ainda nanta esposo e esposa. Ondanks dat de wetten van de wereld wel scheiding geeft, zijn ze nog steeds man en vrouw tegenover de ogen van God. Juist, correcto. Que mendi e maneira se visa voita e dos cosas. Então, e pergunta de binho. En nu komt de vraag. Juist. E pergunta de binho eure e que tal die toerhende eigenlijk ku ahasi esaki? Of de ding e caso aki? Wat met al die mensen die dit hebben gedaan in deze situatie? Juist. Den luz de escritura, não de luz de Steven, den luz de Bijbel, maneira se cabe lezen hoy. En de licht van de Bijbel zoals we hebben gelezen. Tur ende nankuta den un relación adúltero ta vivando actualmente den pica. Dus iedereen die in een overspelige relatie leven ze nu op dit moment in zonde. Juist. Dus esse da musa no se ora e simpel koko mi ke bisa ke saki. Ta ku e hende e ora e simpel koko mi ke bisa ke saki. Sorry broer, nog een keer? Ja, is simpel kosko mi ke bisa ke saki. Simpel wat ik wil zeggen over dit. Jesus está vindo. Jezus komt terug. Nos nombre na lo guardo passar den e corte nan celestial. Onze namen zullen voorbij gaan in de rechtshof van de hemel. Nos nombre guardo poner den e balança de cielo. Ok? Onze namen zijn in de balans van de hemel neergezet. Algún nombre lo guardo aceptar, algún nombre lo guardo rechazar. Sommige namen zullen geaccepteerd worden en andere namen zullen afgewezen worden. Dus para nos mira que Dios te mira e assunto aqui como picar. E picar, se je não guardo confessar, nós tem problema de juízo final. Zo kunnen we zien dat God ziet dit als zonde. En als wij onze zonde niet tot bekering komen van onze zonden, dan zullen we gezien worden als zonden. Correcto, dus is het sumamente serioso. Tiene te guardando venida de Jesus, sin sacunanda de picar. Dit is heel erg serieus, omdat veel mensen zitten te wachten op de wederkomst van Jezus, zonder dat ze weten dat ze in zonde leven. Ok, agora, nós estudando el santuario actualmente, nós temos mesa de pan. We zijn nu de heiligdomsleer aan het bestuderen. We staan bij de tafel van de broden. Juist, então, corabon, a Bijbel de bisavo para realizar a condição de ser turecos. En de Bijbel, herinner goed broeders en zusters, de Bijbel zegt, hij wil ons herinneren om onze situatie te bestuderen. Dus wat no mira el mensaje de hoy noche como un mensaje de condenación.
Dus kijk niet naar deze boodschap van vanavond als een boodschap van verdoemenis. Pero sino más bien como un mensaje de despertamiento y amor de parte de Dios. Maar als een boodschap van alertheid en van liefde van Jezus. Juist, we somos despertado, mostrado de condición para por salvado uiteindelijk. Hij maakt je alert en bewust van je conditie, zodat hij jou kan redden. Juist, te zit het recos. Perdón y reconciliación de parte de Dios. En dat is alles. Verzoening en vergiffenis van de kant van God. Pues wat más que Dios te estimamos de entero su corazón. Omdat zal het God houden van jou met zijn hele hart. En no por salvado de una condición de pecado. Period. Hij kan jou niet redden in jouw zondige conditie. Ja, es precisa dizer, me estimavo, me tem paciência, pero eu tenho que abandonar isso aqui para meio de esforço que me também do. Daarom zegt hij, ik hou heel veel van jou, maar je moet dat allemaal verlaten. Juist, oké, met de boel is een pide que me tem aqui não. Oké? Oké, laat me poner assim aqui, laat me projetar isso aqui para nós mirar. E de dizer, nós que predicar Babilonia, Revelación 4, mensaje 3 ángeles, ¿no verdad? We willen de Babilonia preken, openbare 13 en 14. Juist, visando Babilonia também cai, ¿no verdad? La cai, até Gran Babilonia cai. Zeggen de Babilonia is gevallen, is gevallen, is gevallen. Juist, we zullen cometer fornicación que reinan de terra, adúltero. Omdat die heeft overspel gepleegd met de koningen van de aarde. Pero Babilonia te bira waknos et harinos. Maar Babilonia, die kijkt naar ons en die lacht ons uit. Je weet dat nanke ben bisa nos conoce de fornicación. En hun willen ons zeggen dat wij in overspel zijn. Juist, dat nos comete weliswaar nos de fornicación, verdad? Según a profecia. We zijn inderdaad in een overspel volgens de profetieën. En dan de bisa we zijn de splinter de nos over, we zijn de balki de nos aan. Jullie zien de splinter in de oog, maar die balk in jullie ogen zien jullie niet. Dembo sa iglesia tambe ting adultero nang, fornicador nang, uta bibando den pika. En jullie kerken zijn ook overspelers die leven in zonde. Juist. Dat we zeggen, waar kon gewoon zien, nou toen me kaki liviano. Daarom Johannes heeft dit niet zo licht genomen. Waar kon gewoon, waar kon te prediken aquí. Het is hoe Johannes zegt. Het is maar ora Herodes atende die saki, ele queda bisa Juan, kende me laga cap su cabeça fo, alanta for die morto nang. Paso Herodes mes alaga arrestar Juan e a poner na cadena de prisão para motivo de quem? Para motivo de Herodias. Waar quem Herodias está? Esposa de su Román Felipe. Cruel, no? Que men die? Ja. Broeder, welke Bijbeltekst was die? Marcos 6, vers 16 tot 19. Marcos 6? Juist. 16 19. Okay. Juist. Ja. Que men die Herodias estava de casado de su Román Felipe. Okay? Dus Herodias was de vrouw van zijn broer Felipe. Oké, pero en no estaba de casado de Herodes. Maar zij was niet de vrouw van Herodes. É assim que visa para sombra Felipe, não? De Felipe para sombra ele a casa com ele. Omdat Felipe was degene die getrouwd was met haar. Que men Herodes te bezig de fornicação. Dus Herodes is bezig met een overspeling. De relação adúltero. In een overspelige relatie. De picar, segundo a luz de escritura. In de zonde volgens het licht van het woord. Jesus de bisa para sombra Juan estava de bisa Herodes. Ele bisa Herodes. Omdat Johannes zei tegen Herodes. O predicador de deserto preparando o caminho para Jesus.
een predikant van de woestijn. In de woestijn de weg naar het voorbereiden voor Jezus. E awe Dios se llama Juan nang moderno pa preparar caminho para Jesus su venida. En vandaag de dag roept God Johannessen om de weg van het leven te voorbereiden. Como é mensagem aqui que nós estamos trazendo, da parte de preparar gente para a venida de Jesus. Dus het boodschap die wij brengen vanavond is een deel om mensen te voorbereiden voor de wederkomst van Jezus. Porque se Jesus vem para mais que postima gente, eta odia picar e no por en tabai. Jezus wil mensen redden, maar hij haat de zonde. Dat gaat het niet. No nos eta estima nos. Amigo eta estima nos. Hij houdt van ons, van jou en van mij. Dus wat no kepa nos vai perder. We zeggen Juan 3:16 visa, en no kepa nos vai perder. Estima nos toch? Omdat hij wil niet dat wij verloren gaan, omdat hij houdt van ons. Daarom zegt hij in Johannes 3:16, hij wil niet dat we verloren gaan. Pues hombre, te visa Dios te amor, nos no por imagina cuánto Dios estima nos no por imagina goy. Omdat zegt dat God liefde is, we kunnen niet indenken hoeveel God van ons houdt. Dat kunnen we niet indenken. Dus juist, we zeggen Bijbel te visa con amor eterno, él estima nos, eeuwige liefde, que men, wak, un amor eterno, me explica goy even noche, no por. En daarom zegt er in de Bijbel, met eeuwige liefde heb ik van jullie gehouden. Ik kan dit niet uitleggen. Ja, te visa en versículo 18 mes, lei no te permiti pa boting esposa di borumang. In de vers 18 zegt dat de wet zegt dat je bent niet geoorloofd op de huisvrouw of de vrouw van je broer te hebben. Ani di bo vizinha, borumang di iglesia, bo colega di trabajo, no te permiti según lei. Niet eens de buurvrouw of je collega of een zuster in de kerk. De wet laat dat niet toe. Herodias estava tem rencor contra je e que era laga mate, maar en no estava te por. Herodias had een haatgevoel voor Johannes en wou hem laten vermoorden. Juist, wat een mensagem ng akit imbeta lanta rabia, to enemigo no kepe mensagem ng kiwaru predika. Soms deze boodschappen die brengt boosheid, haat, omdat de vijand wil niet dat deze boodschappen wordt gepredikt. Maar mire, Herodias alaga mata Juan, gis pekeda ding mat relation adultero Herodias heeft Johannes laten vermoorden, zodat zij in deze overspelige relatie mocht blijven. Pero popo mata mensajero, pero no mensaje. Je kan de boodschapper vermoorden, maar niet het boodschap. Popo bira visa, ay no, a iglesia que é muito streng, vita bay outra iglesia que si ta bisami, dal bay. Popo sali fe iglesia me. Oké, soms kunnen we zeggen, oh deze kerk is te streng, nee, ik ga beter naar een andere kerk, waar die wel zeggen de dingen die ik wil horen. Pero te mesmo lei wat bij dalden je in namen cosa doen bijbelting. Maar je gaat dezelfde wetten tegenkomen, omdat er is alleen maar één Bijbel. Juist, nos no escape. We kunnen niet wegrennen van. Juist, Lucas capítulo 1 versículo 16 y 17. Lucas 1 vers 16. Juist, ele visa, y lo así, hopi di ayunan de Israel volve cerca Señor nos Dios. Ele visa, y esta es un culto by delante de je, de espírito e poder de Elias para restaurar o coração de etata na ayuna e desobedecido na atitude de justo para assim formar pueblo bom preparado para o Senhor. Ok? Dus o mensagem de Elias está guardado predicar em o último tempo. Dus het boodschap van Elia wordt in de laatste tijd, of de eindtijd, gepredikt. Juist. Maar mire, então, dus não importa ok, gobierno adunave carta de divorcio, ok? Of manual, of lo que sea, te sungo avisa ok. Bijbel de avisa not ok. Oké. Maakt niet uit of de regering jou
uittreksel van scheiden heeft gegeven of de manual, maakt niet uit. Maar de Bijbel zegt wel anders. Juist. Ahora, lo que Dios está avisando hoy noche ahora es, Wat God zegt vanavond, si no está de condición, si tem gente aquí não de condición como tal, als, de Bijbel zegt het volgende, als er is iemand in deze situatie, tem perdão para você também. er is ook vergiffenis voor jou. Tem reconciliação com Deus para você também, através do santuário. Er is ook verzoening voor jou met God via de heiligdomsleer. Ja, as pessoas vão abandonar Jesus, você bibando de picar para rato cava. Dat je hebt Jezus verlaten en je bent al een tijdje in zonde aan het leven. Juist, e Deus te chamava a walk in arrependimento, convertimento. En God roept jij om tot bekering te komen. Juist, ok. Agora, per persona não gusta pensar a noite que ei não, me tá cansado, me quer divorciar, ok? Voor degenen die zeggen nee, ik ben er helemaal zat, ik wil scheiden. Ok, pensava dos via, meus irmãos, vooral over te ajuda em vega. Denk er goed erover na, omdat er zijn ook kinderen tussen. Imaginava ajuda se de bij net que sum, que tá é culpável em caso aqui. Stel je voor dat een van de kinderen meegaat met degene die in dit geval de schuldige is. Ja? Dus que tal je zijn? Nós temos que pensar even com aqui, consequência não. We moeten goed erover nadenken en over de consequenties. We zullen maar nemen bij ze hebben e junam te slangu te sofrer mais de caso na aqui. Zoals ik heb vorige keer gezegd, de kinderen zijn degene die het meest pijn lijden onder deze situatie. Ja, isso lá me necessita para você compreender. E de bisa, em caso de violação de 7 mandamento, in dit geval van het breken van de 7e wet, den qual é culpável não te manifestar arrependimento verdadeiro, waar degene die schuldig is niet een bekering manifesteert. se é pessoa que a sofre dano por um divórcio, sem apresentar seu mesmo caso, Als degene die de pijn heeft gekregen zijn of haar scheiden kan presenteren. ok? E é de sua junam, En degene ook van zijn kinderen. se é tingnang, En als zij het heeft, pior den ACC, é mestre que deliver. sorry, nog Zie. een keer die Pior den ACC é mestre que deliver. Dus eigenlijk é tá livre se sua esposa não quer ter of esposa não quer arrepentir, é tá livre, é por casa trove. Oké, als de man of de vrouw niet willen, heeft geen spijt of zo, dan is die persoon vrij. Juist, pero ito sige bisa, em cabinang, ito bisa si nang tawa da sujeto pa pone nang mes inayunan den condition pior door di un divorcio, Het zegt het volgende. Als hun blijven samen met hun kinderen om in zo'n situatie te brengen, dat nog erger is. juist, ito bisa no sa ningun escritura que ta hasi e parte inocente culpável door di queda. Dan weten we via de Bijbel dat degene die onschuld is, wordt niet schuldig van. Sí, door di queda. Door te blijven, door Ja. daar te blijven. Juist, so, de otra palabra, no te mester, divorciar. No te mester. Met andere woorden, of hoeft niet per se te gaan scheiden. É por si, pero no te mester. Wel. É tem base para divórcio, sí, é por, pero no te mester.
Als ze hebben een basis voor scheiden, dan kunnen ze wel, maar hoeft niet te gaan scheiden. Juist, dus é promessas que Deus quer para nós chegar a ting, perdão e reconciliação através do santuário. Dat de eerste ding wat God wil, is dat er bekering, spijt en bekering via de heiligdom leer. Juist, dus ora a mim que eu peca contra Deus. Omdat wanneer wij zondigen tegen God, Botar het leuk para Deus dizer, ok, ela peca, dam, cap ermee. Mi no que tem mais de Steven, perdi, klaar, vai perdi. Dat zien Deus te dienen con ons? zou je leuk vinden dat God zegt, oh, jij hebt gezondigd, ik ben er helemaal klaar mee met jou, ga weg, je gaat verloren. No, pero David roga, Señor, pon un espíritu recto de mí. No abandona mí. David heeft gezegd, zet een nieuw hart in mij, verlaat mij niet. Ok, dus, juist, bo palavra na minha guarda de mi coração para mim, no, peca contra vos, Deus. Ik heb uw woorden bewaard, zodat ik niet tegen u zou zondigen. Dus David, apesar de sua fout, ele ganha perdão e reconciliação com Deus. David, ondanks zijn fout, hij heeft vergiffenis gekregen en verzoening met God. Mateus 6, se você não perdonar outro, não, você tata do cielo tampouco não perdonar você. En de Bijbel zegt ook, als jullie niet anderen vergeven, onze Vader die in de hemel zijn, gaat ook ons niet vergeven. Juist. Pensa de você, zit op primeiro lugar. Oké. Pero Steven. Denk erover na. Dat is als eerste. Oké, Steven, que tal se abuso 30 dingen cas? Mi casada batimi, mi casada dalmi. Que me tenho assim? Queda de situação? Steven, stel je voor, ik word mishandeld, ik word geslagen. Moet ik in die situatie blijven? Oké, pergunta. Qual é a base para divórcio, segundo a Bijbel? Dus de vraag is, wat is de basis volgens de wet om te scheiden? Bijbel, Espírito e profecia dizem nos, seja morto of adultério, duas coisas. Bijbel en de geestenprofetie heeft gezegd, of overleden of verspel. Oké, dus in caso de maltrato, in caso aqui. Dus in het geval van mishandeling. Oké, do coisa por assim. Je kan één ding doen. Logicamente, we nota queda dingen situação como lá, como guardo blousa, etc. No. Logisch dat jij niet in dat situatie blijft, dat je wordt helemaal bont en blauw geslagen. Juist, in caso que lo que nos está aplicada separação. Dus in dat geval, wij brengen dan uit elkaar gaan. Juist, seja temporalmente of para sempre. Is het voor een tijdelijk uit elkaar gaan of voor altijd? Juist, tijdelijk zo, we potrarriba een matrimonio de een distância, en te verwacht si a persona te wordt, si a persona te cambia. Tijdelijk, omdat je kan op afstand werken aan je huwelijk en kijken of die persoon kan veranderen. Si no tem cambio, we podemos separar para sempre, pero no divorciar. Als er geen verandering is, je kan wel voor altijd uit elkaar gaan, maar niet scheiden. Oké, laten we zo aqui citata bisa nós para nós para confirmar o que nós acabamos papi hoje. Oké, adventism, que tu vai adventism. Oké, het bisa uma esposa maltratada sem remédio, mistreated wife. Oké? Een vrouw die mishandeld is. Oké, minha recebi carta het bisa. Ik heb je brief ontvangen. E den contesta lo me bisabo que no por consejado para volver. En deze antwoord geef ik jou de advies om niet terug te gaan. A menos que você mira cambio não determina danger. Tenzij je ziet dat er verandering is in die andere persoon. Senhor, não está satisfeito com a ideia não que tem den passado.
De Heer is niet blij met de ideeën van het verleden. Of die lo que te debe na un esposo. Of wat, sorry nog een keer? Sí, of die lo que te debe na un esposo. Of wat hij Esposa, verschuldigd sorry. is aan een man. Sorry, esposa, sí. Ele dice, si, yes, si te tiene na su punto de vista anterior, si je quiere tiene na su punto de vista pro me, e futuro lo nota miglior pabo con lo que estaba ta e pasado. Ja? E non sa compatrata una esposa. Vire? Sa que hermana pega of hermana pega. Ok. Non so a que hermana pega. Un rato hermana Alva cae for Tami. Ai, que eso sucede que un momento, la non so a double check. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? Okay. Recording in progress. Yes, meteen weg. Vamos escucharme hoor? Ja, broeder, we horen u zeker. Ok, maar gewoon maar kan je voor die manier voor terug. Dan gaan we checken. Nee, man, Alva daar. Tige paciência, irmão. Nós pega aqui o sistema e te brinca com nós. Ok. Reset de novo? Ja, nog een keer, broeder. Nog een keer lezen, ja. Uma esposa maltratada sem remédio. Als een man zijn vrouw mishandelt. Ja, sem remédio. Wat que te visa? Minha recebi bo carta den contexto lo me visava como não por consejavo. Ik heb je brief ontvangen en in deze brief ga ik jou advies geven. Pessoal, não a mira cambio nan determinado em je. Ik heb geen verandering gezien in die persoon. Ok, de outra palavra até boa é que visa, e não sa compatrato uma esposa. Met andere woorden, hij weet niet hoe moet een vrouw behandelen. Ja, is que men, het maltrata e esposa. Hij mishandelt zijn vrouw. Dus de PC, Ellen, vai dizer, de caso de não por aconselhar para que da dinge casa, de situação. Daarom, zuster Ellen White heeft tegen haar gezegd, ik adviseer jou om niet daar te blijven. Pero trove, sai da caso de maltrato. Maar dat is een geval van mishandeling. No de adulterio. Niet voor de overspeling. PC, ela disse que por separar voor die e homem, tan tempo não tem cambio, e te quer separar. Dus als er geen verandering is, dan moet die persoon uit elkaar blijven. Juist, oké? En toen disse que nanan, me te sinti me hopi triste de assunto aqui, é o que bisa. No, sorry broeder. Me te sinti me hopi triste de assunto aqui. Ik voel me heel erg bedroefd over deze geval. Juist, eerst me te sinti pena pa de persona de aqui não. Ik voelde pijn voor deze persoon. Pero me não por consejar o vai cerca de contra o vício. Maar ik kan je niet advies geven om terug te gaan. Ja, se você bisabo e no que pa é perigoso para o vai cerca de, tu recém se visa. Omdat het een gevaar is om terug te gaan naar de persoon. Me tava te espera que ele cambia, essa visa. Ik had gehoopt dat die persoon zou veranderen. Juist, dus de outra palavra, aqui nanan e homem não te cambia, pero ele disse que é por separar voor de. Dus met andere woorden, de man wou niet veranderen, dus je kan uit elkaar gaan. Juist, pero é nota papia de divórcio. Ok? Maar ze spreekt niet over scheiding. Hebben jullie dat gezien? Correcto, dus in anders me se tinha bom klaar a noite. Dus dat moeten we heel duidelijk kunnen zien. Juist, que men de outra palavra,
Bijbel te doen nos adulterio of morto eigenlijk, como base para divorcio. Dus met andere woorden, overleden of overspelling zijn de basis voor scheiding. Y en caso ng otro, separación temporal of separación para siempre. In andere gevallen tijdelijk uit elkaar gaan of voor altijd uit elkaar gaan. Ja, is wat en not fácil a noche, ok? Het is niet makkelijk vanavond. É uma copa amargo tem hora para beber, ora diz pensei só. Het is een heel Copa amargo, bitter kop. amargo. Sí. Amargo. Bittere smaak. Een bitter beker dat je gaat nemen. Juist. Essa dice mala visa nang no tu rende por aceptar a palavra aqui, mas solamente es nang na kende nang el awardo duna. Zeg met andere woorden, niet iedereen accepteert dit. Alleen degene die dat woord wordt gegeven. En tu te bouw de visa in versículo 2 es sunku por aceptar esa aqui, la gap sete. En in de vers 12 zegt wie deze kan accepteren, dat hij of zij dit kan accepteren. Anto wak, ito bisa te niki wak den shelu. A mí no sabe preciso con el de bai, pero Mateo 22 te visa, versículo 30. In Matthäus 22, vers 30. Pa sombra den e resurrección nang nota casa, ni te guardo na pa casa, maar nang ta manera angeland den shelu. Ik kan dit niet uitleggen, omdat hier staat, in de opstanden zullen ze niet ten huwelijk uitgegeven. En ze zullen in de hemel zijn als engelen. Oké, laat me deze de laatste citaat para me contava uma história chiqui para nos passera. Laat me de laatste citaat voor jullie lezen, zodat ik een klein verhaal kan vertellen. Para nos passera. Om af te sluiten. Er is maneira dingen die en die Noé, dia señalan die tempo aqui, ta e paixão para matrimônio imprudente e apressurado. Zoals in de tijd van Noah, dat de huwelijken vol passie, dat is een van de laatste signalen in de eindtijd. Huwelijk vol passie. Sí. Om erna te denken. En er is Satanás de ding is aqui, dat e guste coi, assim colhe ele para pone nos de miséria e dolor. De vijand zit erin omdat hij houdt van deze dingen. Snel trouwen. Er is Pablo por aqui de solteiro e recomendar outro ende na mescos. Paulus kon alleen staan en hij adviseert andere mensen om zo ook te blijven. Pa não porta completamente di Senhor. Zodat hij en anderen helemaal toegewijd aan God zouden zijn. Di conhece não que lota totalmente de je, não te queda maneira En hij zei, waarom anderen kunnen niet helemaal alleen blijven zoals hij. Ok? Com segurar, com não te evitar preocupação, prueba, angústia, amargura. Met de zekerheid dat er zullen voorkomen pijn, angst en andere dingen. Assim, frequentemente de experiências de não que te escolhe vida matrimonial. Dat gebeurt frequent of dagelijks wie voor huwelijksleven kiest. Ok, la me que parte te boa aqui não, né? Você anda mira minha mouse, ok? E te visa ora tem tanto cos de wega de conhecer na e banda seguro turora. Als het, nog een keer broeder, sorry. Ora tem tanto cos de wega de conhecer na e banda seguro turora. Als er zoveel in spel is, die laatste stukje begrijp ik niet, broeder. Die kongno purba nata na e banda seguro turora. Oké, als er zoveel in de spel is, waarom nemen we niet de andere kant? Ja, is e banda seguro. De verzekerde band. Oké. Kant. Oké, mas você vai ser assim aqui. Você vai ser de forma aqui. Ga zo sluiten. Oké. Lo wak, niet imaginar maneira escritura de visa, discípulo na visa.
Ik kan me voorstellen, zoals de Bijbel zegt, zoals de discipelen zeiden. Ora nanga para quieto ne konaki, discipelen atende konaki. Wanneer de discipelen even stilstonden en erover nadenken over deze dingen. Nandi wak, nandi ko Jesus wak de euro te miljoen wende no casa euro ei. Dan zeiden ze tegen Jezus, dan is het beter dat niemand gaat trouwen. Pero Jesus di wak no te tu rende po aceptar e palavra aqui. En toen heeft Jezus gezegd, niet iedereen kan deze woorden aannemen. Mas solamente es nang na kende la wardo duna. Alleen aan degenen die zullen gegeven worden. Juist wak no tiende por que de soltero, tiende por. Er Verdad? zijn sommige mensen die alleenstaand kunnen blijven. Pero tiende no por, na te sinti e ana e falta di un compañero of un compañera. Maar er zijn mensen die niet alleenstaand kunnen blijven omdat ze missen iemand in hun leven. Tiende te mora, tiende viaje aqui, viaje na, viaje tan un ko missionero kiko que ton e konai. Dus aan de worry ku pareja. Er zijn sommige de alleenstaanden die reizen hier en daar. Ze maken niet druk over een echtpaar. Ja, panang e no tung issue, panang na po keda nan so numa. Pero no tu rende por. Voor hun is het niet belangrijk. Hun zouden lekker alleen blijven. Oké, agora, aqui na nossa beira. En nu gaan we hier afsluiten. Logo punto, Steven, mita de un caso a noite. Je zou vragen, Steven, ik zit nu in een situatie. Caminda mi casata na vida ainda. Waar mijn vrouw nog steeds in leven is. Vrouw of man? Die dan doet. Of man, vrouw of Juist. man, in leven. Correcto. E nos no a baife outro para motivo de adultério. En we gaan niet uit elkaar door overspel. We zijn nota tem adultério de wega. Omdat er was geen overspel. Me tenho queda de situação aqui para sempre, Steven. Moet ik in deze situatie voor altijd blijven? Echt, porque we samen com me não por divorciar, casa com outro ende e tá feliz. Dus je zegt maar echt dat ik kan niet scheiden en trouw met iemand anders waar ik gelukkig kan worden? Ok, lá em Bicé, assim aqui. A ver noite. Dat moet zo zijn. Vou saco. Bíblia de 18 anos. Cássia de 18. E tava da Cássia de 18 anos. Oh, ik was bijna 18 aan het worden. Juist. Com máximo operação de lomba. Ik ben onder een operatie gegaan. Juist. Me dá esse artigo. E operação não vai bom. Ik ga het heel kort doen. De operatie is niet goed gegaan. Juist. En tot de quadro em manha, lo que não se chama dwarslese. Oh, dwarslese, juist. Ok. Dat is Dwarslese. Dwarslese. dwarslezen. Juist. Dus significa agora é caminho de danha tu lugar. Possivelmente é por recuperar, possivelmente não. Quizás sim, quizás não. Waar de schade is gebracht, misschien gaat het beter worden, maar ook niet. Maioria caso não, e não te recuperar. In de meeste gevallen niet. Dus de outra palavra, me te dormir e ver cama, tu me te pisa, really, me tenho que dar dessa situação aqui. Você te me pergunta. Toen ik lag op bed, kwam die vraag, moet ik in deze situatie blijven? Me tenho bij cinta de rolstoel. Moet ik in een rolstoel gaan zitten? Me não por cana mais. Kan ik niet meer lopen? Eu estava de um beter copo, eu estava de coisa duro para me por aceitar de me como 17 anos. Dit was een bittere beker voor mij. Ik kon het niet accepteren op mijn 17e jaar. E para mim se trobe mais cortico ainda, Ik ga het nog korter maken. me tem futuro me delante. Wat zegt u, Me broeder? tem futuro me delante. Ik heb een toekomst voor mij. Como me te vai dir que futuro é? Hoe ga ik
omgaan met deze toekomst. Mas mi no por cana awaki, mi de een outra situação que mi no a deseja, mi no a premira. Ik kan niet meer lopen. Ik zit in een andere situatie dat ik had niet gepland. Ik had niet verwacht. Mi vida lo tengo sigue assim a opa dilante? Pergunta. Moet mijn leven zo voortaan doorgaan op deze manier? En hij pone assim aqui. Laten we het zo zeggen. Mas sim algo hopi importante de coque. Ik heb heel iets belangrijks geleerd. Deus mostra-me algo apart de coque. God heeft me iets apart aan mij laten zien in deze situatie. Ele mostra-me que apesar de você situação, Steven, God heeft me laten zien, ondanks mijn situatie, me pode convertir em maldição de bendição. als je de vloek in een zegen verandert, Agora que você não mire, Steven, pero você vai mire, você vai mostrar bem. op dit moment zou je niet zien, Steven, maar in de toekomst zou je zou het zien, ik ga je laten zien. Dus você vai cambiar de bendição para outro não. Que de situação of não de situação. Ik zal je veranderen, jou in een zegen veranderen in deze situatie, of niet? Que me focus a cambia, minha mentalidade a cambia. Mijn Ok? focus was veranderd. Paso agora me nota wak me hecho maar com de situação. Omdat ik kijk niet meer in de situatie waar ik zit. Me nota que da llora, que da pena, de com ami, de com ami, de com ami. No. Ik blijf er niet huilen van waarom ik. Nee. Paso agora Deus mostra-me o bira bo cara wak e outro medalha de assunto. En God heeft gezegd, draai je hoofd en kijk naar de andere kant van de medaille. O mês está bendição para outro não awak. E bo situação também assim é coi. Je moet een zegen zijn voor andere mensen. Pablo de juist de mi debilidade. Eu remita fuerte. Pablo visa. Paulus heeft gezegd, in mijn zwakheid ben ik juist sterk. Paso e ding e gloria de Deus te queda manifestar. Pablo de visa. Omdat daarin de glorie van God manifesteert. Correcto, que men di ora ma bi realizar coi bibe coi ma bi mire. Toen ik dit zo op die manier ging kijken, Juist. Anteriore e porta ta motivação para outro ende nango de outra situação na vida. misschien dit kan een motivatie zijn voor andere mensen die misschien in een andere situatie zijn. Ok? Paso wat mire ende wat het be gayong bin se kami. Omdat soms zie je mensen, een keertje kwam een jongeman naar mij, Bon riba pia de moest gezond kutukos. heel goed op zijn benen, hij zag er gezond eruit. Pero ela bisame e dia no tingani biba mas senhora. E no tingani biba. Hij zei tegen Steven, ik wil niet meer leven. Então me wak mo chom de bisome wak ami e wak Mare tami te na mo divisa. Dus ik kijk naar die jongeman, ik zeg, kijk naar die jongeman en kijk naar mezelf. Ik zou willen dat ik net als die jongeman mocht zijn. Pero esta deseja de tal maneira mi. Estranho da parce. En hij wou in de situatie zijn waar ik zat. Pessoa, Al klinkt een beetje raar. ja, isso só tingani cava com subida. Omdat hij wilde een einde maken aan zijn leven. Então, não Deus mostrar-me como me porto bendição apesar de minha situação. En daar heeft God mij laten zien, hoe kan ik een zegen zijn ondanks mijn situatie. E me será curaçar e muito homem. Me não conhecer, me sabe quem está, me sabe como para com ele. Ik moest deze jongeman bemoedigen. Ik kende hem niet. Ik weet niet wat er met hem is hoe is er verder gegaan met hem. E assim me pode contar série de coisas mais pelo tempo não te chega aqui. Ik kan je heel veel vertellen, maar ja, de tijd komt nu aan het einde. Vindo back, bota de situação agora que você visa, como me tá assim, sombra, me que casa, pero
no puedo divorciar, pues no tengo base para divorciar. Oké, terugkomende. Ik wil gaan trouwen, maar ik kan niet scheiden omdat ik heb geen basis om te kunnen scheiden. ¿Acaso me digo que era infeliz para siempre, Steven? Dus moet ik voor mijn hele leven ongelukkig blijven omdat ik kan niet trouwen? Vou pôr bendição para outro não. Je kan een zegen zijn voor anderen. Vou pôr motivação para outro não. Je kan een motivatie zijn voor andere mensen. Vou ajudar outra pessoa que tem essa situação come over in deze situatie aí. Je kan andere mensen helpen die ook in dezelfde situatie zitten. Usa a situação como cristiano para bendição. Omdat het is, gebruik je situatie als een zegen als christen. Pablo di, ja a mim não te viva mais, sino Cristo de mim. Paulus zei, ik leef niet meer, maar Christus leeft in mij. Guys, maar crucificar mim mesmo. Ok? Ik heb mezelf gekruisigd. Junto com Cristo. Samen met Jezus. Dus Ami amori, Pablo amori, Steven amori, nós a noite tem que morrer para Cristo por viva. Paulus is gestorven, Steven is gestorven. Iedereen moet sterven zodat Christus in ons kan leven. Usa a situação para bendicionar outro com ele. Não queda murmurar de uma situação. Gebruik je situatie om andere mensen te zegenen en stop met murmeren. E Deus lo que a situação volte de bendição. Não sei que dia, pero está bem, espere pronto. God zal je situatie veranderen. We weten niet wanneer, maar die zal een zegen zijn voor anderen. Queda confia no Senhor a noite se aceita a situação. Blijf in God vertrouwen, ondanks je situatie. Se a mim lo queda queja, a noite me nota predicando a palavra de Deus. Als ik zou blijven klagen, zou ik vanavond niet hier zijn om te preken. Correcto. Usa a situação para bendição. Gebruik je situatie voor een zegen. E a noite nós vamos closer a hora aí. We gaan vanavond nu afsluiten. Nós vamos rezar para cada de persona a noite online. We gaan vanavond bidden voor elk mens hier. Que parar que decisão com que casa of buscando pareja. Voor degene die wil gaan trouwen en die op zoek is naar een iemand. Of is nou dat ding situação como mencionar que não pode divorciar, of não tem base para divórcio. Of voor degene die in de situatie die ik heb genoemd, dat ze kunnen niet scheiden omdat geen basis hebben om te scheiden. Of is nou dat de relação adúltero de picar. Of voor degene die in een overspelige zondige relatie zitten. E que abandonar Jesus die ik forma ei. En op die manier Jezus hebben verlaten. Para portar reconciliação beca entre nanco Cristo. Zodat er een verzoening mogen plaatsnemen tussen hun en Jezus. Como bini reconciliação, perdão, unidade bec entre o pecador com Cristo. Zodat er verzoening, vergiffenis en eenheid kan komen tussen de mens en Jezus. Nós estamos cabeça. Laten we gaan bidden. Tada de amor a noite é tema da papi para o mês. Lieve Vader, dat thema spreekt voor zichzelf. Senhor, a você, Senhor, quem está escutando a noite e lo vai escutar depois. Vader, u weet wie vanavond aan het luisteren is. E palavra não cavalo trece a você, Senhor, como tingo jibele no coração. De woorden die vanavond zijn gebracht, u weet hoe moet u aan brengen aan deze mensen. E nós sabemos, Senhor, anche palavra por zona duro, pero em feite esta palavra não de amor. We weten dat de woorden klinken heel hard,
Maar we weten dat het liefdevolle woorden zijn. Paso simplesmente vos estima nos y vos que salva nos. Omdat we weten dat u van ons houdt en u wil ons redden. Y va bisa pa quien quiere denje no va a perder, maar tin vida eterno. Zodat degene in u gelooft wordt gered en dat ze eeuwige leven mogen hebben. Paso eu abim pa duna vida y vida en abundancia. Omdat de Zoon is gekomen om leven te geven en leven in overvloed. Y va no manda we you pa condenar mundo, sino pa salva. Es nanko de dije. U heeft uw Zoon niet gestuurd om de wereld te vervloeken, maar om te redden. Y va bisa trove biaki, we nota bini pa muri, sino pa salva es nang. Kuta spera dembo. En u heeft gezegd, deze keer komen u niet om te sterven, maar om te redden degene die op u wacht. Y clausurando con 2 Pedro capítulo 3. En we gaan hier afsluiten met 2 Peters 3. Visando con nota tarda boa tarda. Como venida. Zeggende dat u niet uw wederkomst zo lang weg blijft. Manera algún tinha saki pa tardança. Zoals sommigen denken dat u lang weg blijft. Maar com a paciência botin conosco. Dat is omdat u geduld met ons heeft. Paso no kepa nenhum gente vai perder. Omdat u wilt dat niemand verloren gaat. Danke, Senhor, pe palavra de amor, esperança e espertamento a noite. Dank u wel, lieve Heer, voor deze woorden van liefde, van hoop voor ons. Laat nos namorar de vos, Senhor, a noite. Laten we verliefd worden op u vanavond, lieve Heer Jezus. E esposo na e esposa nan. En hun mannen naar hun vrouwen. E vice-versa, laat tem amor tem relação a noite. En omgekeerd, en dat het liefde is in deze relaties. E conosco vira uno, manera abo e tata ta uno. En dat we één mogen worden, net als u met uw vader. Sea nos relação a noite. Zegen onze relaties vanavond. Dan nos pedimento em nome de Bujustima Cristo Jesus. Amen. Dit vragen we in de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen. Passo a palavra para Sister Violinda. Feliz noite, Romana. Zuster Bielina, abdi me even van mijn neem over, pe. Oké. Dus met de Toema Isaki eventjes over voor haar. Okay. Brother Steven, we sei por causa de Cristo me tem placer de debilidade, de insulto, de sofrimento, de persecução, de problema. Mas ora, ei, de minha debilidade, me tá forte com Cristo. Amen. Danke pela palavra na ei. Amen. Não assim sirvi hopi a noite para mim. Me agradecido enormemente para uma noite mais tremendo de escudriando a palavra e ensinando mais de Cristo. Chama danke mesmo. Hermana Alba. Ja, zuster Jennifer. Hoi, ik wil u hartstikke bedanken voor vanavond. Heel goed vertaald. Prijs de Heer daarvoor. Dank u wel, zuster. Hoe gaat het met de keel? Ja, het gaat met Gods wil. Hij helpt me. Amen. Amen, amen. Romanos estima ainda me não tem pergunta, não? Pero se ainda tem único que punta por escrever even nog lie. In de tussentijd, nós está para nosso manchete que lo vai entonar e cantica tema. Amen. Mita parte feliz, de familia de Dios, la de fuente, mita limpia, junto con Jesús nos tacana seguro, mita parte de familia de Dios, lobo tende nos tabisa, rumanang akinang, tapasonos tão família,
y nos turta unir. Ora unta sufriendo, nos turta sintiendo, y de cada victoria nos turta goza. Mita parte feliz, de família de Deus, lava de fuente, mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro, mita parte de família, e família de Deus. Die ekas de pobre, pe palacio de rei, minta mas estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, malabase a Deus. Mito parte feliz, de família de Deus. Lava de fuente, mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro, mita parte de família, e família de Deus. Amém. Amém, amém. Me há Rosio, me há pergunta anônimo, bisa, Brother Stephen, da maneira boa predicar ao IPAM, eu tenho conselho, me tem mestre de conselho. Minha casada é sunco que era divorciar, não ame. Ela conheceu outro ende e ela vai. Nós temos um de 16 anos. E eu aqui para vai com etata. Etata não que vai à igreja mais. Brother Steven, me tá dentro monte roller coaster. Monte roller coaster. Olha, me sei bom. E tá se houve oração, houve suplicar a Jesus. Pero como por benader miu, para por mira e interesse of e belang die bij iglesia riba sábado. Zuster Jennifer, moest ik dat ook vertalen? Of niet per se? Zuster, ja, we kunnen het gaan proberen opnieuw. Ja. Ik probeer het een beetje te samenvatten in mijn eigen ding. Goed, oké. Woorden. Ja, Brother Steven, met die mister die un consejo. Broeder Steven, ik wil een advies. A mim não quero divorciar. Ik wou niet scheiden. Pero mi ex casasi. Maar mijn ex wel. Ela conhece outro ende. Hij heeft iemand anders leren kennen. Anto worden tabiba junto. En nu wonen ze samen. Anto nang miu di 16 anos abay ko ni. En mijn kind van 16 jaar is met hem meegegaan. Miu no tabay kung mi por hasi pa ayuda miu of conseja miu pa essa importância die bij iglesia riba is sabbat. Hoe kan ik mijn kind helpen om te begrijpen hoe belangrijk het is om naar de kerk te gaan? Ja. Dat is de vraag. Oké. Ja. Sim, mas escutele eta pakolme data unje voorbeelden kuma doen, ding tema, segundo da três tema. Deve ser persona bisa bapak ya pe. Sim, pakolme, sim, pakolme. Broeder Steven zegt, ik heb deze thema behandeld en
die persoon zegt dat u heeft gesproken. Dat het thema was voor haar eigenlijk. Sim. Juist, dus de PC eigenlijk onze lezen que Ellen vai no te visa para considerar primeiro verdade. É assunto aqui, não? Daarom hebben we gelezen dat zuster Ellen G. White heeft gezegd om dit eerst even erover na te denken. Ok. Se me pode compreender a pergunta, bom, Yuri, que Mandy esposo, abai, é divorciar? Ja. Dus als Ja. ik goed heb begrepen, de man is degene die van haar is gescheiden. Juist, en dat betekent dat wij Bijbel com outro ende, met een imaginar, Yuri, sowieso het de adulterio. Dus de man is nu gaan samenwonen met iemand anders. Dus ik kan me voorstellen dat deze persoon in overspel leeft. Juist, de relação de fornicação aí. Dus de outra palavra é parte culpável, não? Dus hij leeft in overspel. Ja. Dus aan de kant, hij heeft schuld. In het deel heeft hij schuld. Juist, met de bairiba kika zoals het is, of minstens kika zoals het is, pero sowieso abai ficas. Dus Ik ga niet erover praten over wat is gebeurd, want ik weet niet wat is gebeurd. Maar sowieso, die persoon is weggegaan. juist, dus de outra palavra, se hermana ei, se que, por exemplo, casa é por, la me diz que pide ei, não? Met andere woorden, als deze zuster wil hertrouwen, dan kan zij hertrouwen. Dus esta é parte inocente, se me pode compreender, bom. Omdat zij is de onschuldige deel. Oké, Zoals ik heb begrepen. Ok, pero essa aí nota sua pergunta, mas diz, explique, pide. Maar dat is niet haar vraag. Ja. De Pero vraag o- is voor jou. Sim, sua vraag is you. Ok, De vraag is het kind. correto. Dus awo, maar comandei you tem 16 anos. Ja. Ik heb begrepen dat het kind 16 jaar oud is. Dus 16 anos já cabe muito mais te tomar praticamente decisão. Dus op die Pas um mês. 16 jaar leeftijd heeft die kind zelf beslissingen genomen voor zichzelf. Ja, is como mama of como ende, não por obrigar you. So ja, het tem seu próprio doel en wil cava. Dus jij als moeder en als mens kan je kan de kind niet verplichten dat die kind heeft al zijn eigen laten en doen Juist. besloten. Anche não se 18 anos. Is hij nog niet geen 18-jarige. Juist, dus de caso assim, hermana, me saque de dolor como mama. In zo'n situatie, zuster, ik weet dat het de pijn doet als moeder. Pero de outra banda me saco, não pode obrigar muito tampouco. Aan de andere kant, ik weet dat je kan de kind niet verplichten. Juist, dus único costa, eu consejo dat toch, como que não passa nada de caso aí fisicamente, Omdat fysiek kan je niks doen met deze situatie. é única coisa que sobrava, of tá de ajuda de caso que tá echt, misa, Cristo Jesus só para ajudar de caso aqui, para meio de oração, para meio de ayuno, Jesus só para ajudar, o bom mês não por obrigar ninguém. Oké, de enige uitweg op dit moment is door gebed. Alleen Jezus kan jou in deze situatie helpen. Omdat je kan echt je kind niet verplichten. Ja, is que dat chiquito me deve dizer que ainda vai, pero é 16 anos. Als de kind klein zou zijn, dan zou ik zeggen, oké, dan kan ik wat. Maar 16 jaar? É difícil para trecar assim, né? Difícil. Minosasi tem outra coisa na banda de 6 Minosa, pero me Ik bisa weet o niet di. of Ja, andere situaties na dit speel. yes. Dus eu sei, ja, único como para aconselhar, te sei, pedir mais humanan, join com forma cadena de oração,
oração tem poder, então Espírito Profecia diz oração de mama é sumamente poderoso, oração de mama. Want imagina Ik kan je alleen zeggen, ga in gebed en vraag andere broers en zusters om een ketting van gebed te vormen, omdat de geest de profetie zegt dat de gebed van de moeder heeft kracht. Juist, então lá em Visau, uma mira ainda não, of caso não com polícia tá difícil, mas mira Deus assim milagre grande. Ik kan wel zeggen dat er zijn moeilijke situaties waar God wel wonderen kan maken. Ik ben echt confiant Deus, é por assim milagre e tá assim milagre, né? Dus basta nos querer. Je moet ergens in God vertrouwen, omdat Hij doet wel wonderen. Juist, se me queira disso, bisa. Lo me buta ayuno de oração também erbij. Eu está completo. Sim, você me avisa, de ayuno e oração. Ik zou vast bidden. Adrenta, via WhatsApp laatste. Awo Steven. Mas je kose, dia mas je kose, minota bata sama. Pere kasa, ma pere you, plus ma pere e by site. Awel, agora aqui, mita kasa de novo. Pero agora aqui, tá nem ficar com mita den adultério. Broer Steven, ik heb dat gedaan. Ik was getrouwd, ik had iemand anders. Ik heb ze allemaal kwijtgeraakt, maar ik ben nu hertrouwd. Dus mijn vraag is, leef ik in overspelzonde? Dus toen die persoon dat deed, wist hij niet over alles wat Steven vanavond heeft gepreekt. Ja. Dus de andere palavra, estava te zoom qua bij vreemd no de visa. Sim, vou compreender. Ja. Pero temporada com elas que e não estava passando nada de coisa. Juist. Oké, met andere woorden, deze persoon, toen hij deze dingen heeft gedaan, wist hij niet van Jezus. Oké. Zou aqui se lá precisa Cristo, pero da casate ainda, sim, vou compreender. Suponer. Juist. Quizás lo tem you também, mi não sa. Dessa aqui. Hij is getrouwd. Sim. Hij is getrouwd en heeft ook, we weten niet of hij ook kinderen heeft. Sim, mas a situação completo, pero jammer que mi não tem citado aqui na aqui. Helaas heb ik de citaat niet hier bij me. Como por ele mostrar o caso aqui, zomba het caso que também aparece de boekje Adventist Home. Omdat deze geval, die komt ook voor in het boek van Advent. Jammer dat ik het niet heb om te laten zien. Juist, pero nota bisavo ko, okay, het pickup en de bisavo okay, bij separa. Mieke men bij divorcia, bij back na is een promes. Hij zegt niet dat je moet gaan scheiden en teruggaan naar de andere, daarvoor. Juist, en nota bisavo zei, tem geval também, waar je zeker hermana wij de met een caso memengo. Er was bij zuster Ellie White ook precies zo'n geval bij haar terechtgekomen. Je pregunta dat we aqui comecei a se divorciar de que não volve back ne zo'n que tá promeka saco ne. De vraag was, moet ik bij de huidige scheiden en teruggaan bij de eerste, bij wie ik was eerst getrouwd? Ja, dat zouden we nou en dat kon ze gaan zeggen. Zuster Ellie White zegt nee, ik adviseer dat niet. Juist, então die mensen não sabe que momento sem dizer caso we tenho echt zien que persona wak e detalhes não ou doen e consejo completo. Ja, ik moet met die persoon gaan zelf zitten om de situatie te bestuderen zodat ik kan advies geven. Completo, we doen advies completo, concreto. Pero, juist. Pero, se semi bobisa, no tenho bij divorciar aqui, bij drenta beca ja, no. Então, es mais. Eén ding zeg ik wel. Je gaat niet van deze scheiden om terug te gaan naar de andere. Nee, dat zeg ik niet. Juist, você aqui não tem joke tanto. Es mais, lo que eu digo assim, se depois de bautizar, ou promete, etc. Logo tenho, se, so, não sabe, depois se ele arrepentir, convertir, completo,
confessar. Tu recém não tinha tu lugar assim. Oké, omdat dit is echt serieus, dit is geen grapje. Ik weet niet of dit was gebeurd voor of na doop. Maar dit moet wel op een of andere manier wel gebestudeerd worden, toch, broeder? Juist, we zullen niet zeggen, zonder la caso con het Christian kava, of tampoco dat de jenko ding. Nou, ik weet niet met wie hij getrouwd is, of zij, of christelijk is. Er is een heleboel dingen, dus ik weet het niet. Juist, dus punto daar si van mire capitola e no tinco e non ja, no me se divorcia si fe lo qual che tiene walkie. Dus nu hoe ik het nu bekijk, je hoeft niet te gaan scheiden op dit moment. Blijf met wie je bent nu op dit moment. Sì, mi te waxing van je citado to mayang lo mi presentele, van beure mi presentar lo que spiritu profecia de vista. Bon? Ik ga kijken of ik een citaat kan vinden, zodat ik hem morgen kan presenteren wat de vergeten profetie zegt. Yes, yanta mi palabra, bon? Amen. Niet Brother meer... Steven, ja. Sorry. Sorry. Nee, geeft niet. Den chat adrenta un tambe awal es un den chat visa assim aqui. Kiko ta sibo a casa ku hende eunuco anto bo abinsa den matrimonio. Ita eunuco. Dat is een goede vraag. Nou, misschien een zuster kan ons helpen, of Steven zelf, maar ik weet niet wat dat woord betekent. Eunuco. Sì, sì, sì. Guarda, ding, ja, is dem. Sì. De Matteo tambe de visavo, tiene ta wordu hasi enuco. En Matthäus wordt gezegd dat de mensen wordt eunuch gemaakt. Sì, of e la bira enuco. Pronto, para tu não ter explicação de palavra? Sì, Para dus poder palavra per palavra, então? Sì, ora ma bei waki un biaso un po' conta. Bim bei, ma já preciso que man, ma quero gewoon un titolo, un number. Pero esta manera. Viene de punta aqui com tan Sí, pero ik heb hem gevonden. Dat is een man die gecastreerd is juist. om politieke redenen. Juist, o castreer of casi o bisa mane. Quando vi outra palavra trove? Mane na quita algo fogo men no potraio. Sì. Geslachtdeel. Un po' traio che sei. Ja. Dus een stukje van een geslachtdeel. Juist. Ja. Dus deze twee personen kunnen geen baby's, kinderen kijken. Ja, oké. Maar wat Oké, wat is dit? Ja. Dus ele pergunta taco, ela vem descobrir isso aí. Depois do Natal. Casamento. É felo. É tudo felo. Pero trove, lá me vai back trove, quatro dos redenen a divorcio. Ik ga terug naar de twee redenen van scheiding. Que tal? Divorcio. Sorry, morto o adulterio. Yes, en overspel. Yes, te visavo hasta nos lesa. ¿Por avisar algo? La palabra eunuco. Okay. Sobre, mi hermana lo busqué con su unificación, pero bíblicamente avisa, ahorita la escena española avisa, en el contexto en el que el Señor pronunció esas palabras, la palabra eunuco significa célibe o soltero, que me un gente que por viva su of ku no mester de casa. Entonces avisa, nuestro Señor no habla de la eliminación de las gonodas o castración, que me enota pape que gente a castrar o que falta algo, que me esta visa con un gente que por viva su so, que me manera va a explicar va a explicar que gente está estudia, gente está viaja, gente está dando una Bible study, que me gente no mester de un otro gente para viva, que me por bien viva su so, pues se está sintiendo tranquilo, contento que Dios está bambisa, está llena toda su necesidad, ¿no? Está suplir toda su necesidad, ¿no? Dankjewel. Ok. Pero tinha parte também, esse é um parte também. Pero tinha parte também que tinha de gunanta
Dat kita parte voor dan. O brother Steve, é mesmo pessoa que aponta pergunta que é bole MCG me, tanto é bisa que meu brother me te cambia vragen se die net que meu brother me tem que da biba que manda de paixão anto. Bom pergunta. Sei aqui. Dus broeder, moet ik leven in brandende in mijn passie? Ito po felo. Nos ting la mi diz bisa também. Bora contestar? Sim, la mi diz para mim para contestar. Voordat ik antwoord ga geven? Sim. Agora nos ting essa aqui te vindo. Ok? Então Deze thema zal komen? Que intitula Ora que appetit sexual domina. Wanneer de seksuele appetiet domineert of overheert. Juist, exceso sexual y pasión animal. Dus seksuele passie die te veel is. Juist, y pasión animal. En dierlijke passie. Juist, começa aí nossa vida. Steeds uma ideia, nós também quibrele, mes, maneira palavra de Deus te nos, pero sabe dal vai não. Dus we zullen het echt breken zoals het woord van God het aangeeft. Ja, stay tuned. Sander, me vai bisa machado sobre tinha tema amanhã, único coisa que me quer avisar assim que tudo coisa nos por em Cristo. Amém. Me te visa, nós temos necessidade, pero me te quer, ora nós está de focus, viva Cristo, nós está bezig, é parte aí tá barra um tique também. Não, pero me tá laga é para amanhã, dus pastor Steven pode explicar biblicamente. Amen. Amen. Steven, bro, Steven há uma reação de pessoa que aponta aqui. Ele bisa que minha pessoa tá mira a situação assim aqui é. Bendição de Deus não tá bem. Bendição de Deus não tá bem com nenhum classe de dolor. Tá algo que me abinha sa em meu matrimônio. Dus será que a pessoa que dor de situação aqui está experimentando dolor? Então eu quero comentar e pida aqui. Já pode ser amanhã que o brother apresentar, brother tema, brother tá e parte aqui em achterhoofd. Correto, seguro. Então nós também aqui também foi de duas perspectivas, né? Bijbel espírito we zien, tá uma situação difícil que men me imaginar meneer man explique que não tão gosto fácil. Não tão gosto fácil, men a noite nós não tomele e pergunta ligeiramente of como algo gewoon zomaar meneer ja, zit het is een situação. Não, tá preocupante. E nós por sentir eigenlijk mais ou menos, vamos pôr assim, nós não temos situação, mas nós podemos se que coletar de caso assim, que me digo assim, que tem alternativa não, comitim, para somar mitim minha necessidade, me imaginar me, pero a pessoa que está me casar, não por suplir não, então de outra palavra, me não por bula ventana tampouco, para somar dem picaio que comitim assim. E, pero se não se visa, divórcio não Deus não dá rei de si para divórcio de caso aqui. Pero, nós sabemos que é outra parte não prático, que toch de caso é que nos passa de caso. Isso botin é parte necessidade, se não se compreende, é como gente, a Deus mesmo a poner de nosso sistema, dus é parte é como nós também deal com ele. E não interessante também, como deal praticamente que parte é, kiko por, kiko não por. Então, maneira de avisar hoje, me dá ter de me achterhoofd, então, me diz, me sowieso me tem bole revisar tema trove, estudar de novo, então, agora é, nós sabemos que sowieso lo me tinha essa de oração também, para Deus mostrar-me kiko te não se me que é recept, com a perdona. Para a parte aqui. Bom, dus se irmã ou brother me não sabe,
Jesus diga paciência, nossa drenta de tema, anterior é mita beresa, nós tu resa também noite, ter romano de oração para a situação aqui, então que Deus por iluminar nos mente, para nós Senhor por duna a persona aqui um contexto divino, lá vamos poner assim. Amém. Bom? Dank brother Steven. Não está claro que a pergunta não. Solamente me quero agregar de bem o Mahari para motivo que me não conhece a palavra. Então, eu quero que a gente se rica, pero não está para a situação de a pessoa aqui, a situação aqui com situação séria, me não por visa que está passando, a sombra não está a mitad adem, pero para não ervar-nos gegiegeld maneira burla of church. Se não estava puro para sombra, não está tão minha irmã Alba não estava sa kiko ta palavra significa. Me quero agradecer a minha irmã Sandra por dar seu aporte. Tem a parte aqui de pergunta, mas danke mesmo, entendo de entender irmã sustem. Me quero pedir, vamos passar de nos parte de oração agora. Even kijken. Nos roman Lenny, en toku nos roman Chatty, lo vai hasi oração ao noite para nós. Se nos roman Lenny, por hasi oração, uma oração especial para a pessoa que apunta a lasta pergunta, então também que nos por atender nossa irmã Angélica tem oração para sua maleza, então se nos por a reza também, se a irmã Chati por a reza para a parte de programação e a família não matrimônio e eu não, se assim é possível. Amém. Amém. Teresa, nós bom Deus, Tata de amor, nós está agradecido, nós temos abundante para a noite aqui. Nós está agradecido, Senhor, para o amor que você tem para nós e nós temos abundante também para tu espertamento não que você ama para nós a noite. E me está pedindo, Senhor, bendição para tu matrimônio, não, Senhor, tu estás com a casar. Também tu na sabedoria, estás com que casa, estás com buscando pareja para casa. Tata Santo me está pedindo para o irmão também com a pergunta, a última pergunta, e nós está pondo Angélica também na botrona de graça que está sentindo mal-estar. Me está pedindo, Senhor, para bendicionar e por todo o programa de a noite, bendicionar a campanha dona sabedoria na turco tem parte da campanha lá que o Espírito Santo está essunco da guia. Me está pedindo também tata para tur e alma não que tem que abrir no coração para Deus por obra de na vida quebrar tur trampa plana que o inimigo tem na vida e coloca que o Espírito Santo por mover riba no coração toca coração de tur e alma não que tem que abrir para cena por obra de na vida. Me temavo, danke Senhor, para a noite aqui, nós também despedir de outro beijo aqui, cuida para nós, livra-nos de sonho na malucha noite, vigilar para nós, aqui rato nós vai dormir na paz, nós lo pega sonho, para soltar a bolsota, se nós viveremos em segurança, em nome de Cristo Jesus. Amém. Danke Senhor. Amém. Amém. Nós estamos com o cielo, que o bom nome seja santificado. Tata Santo, Tata de amor, nos que pedimos que o poder amar o Espírito Santo grandemente riba nós. Senhor, lá com o qual nos atende a noite, Senhor, por contribuir na nossa relação com nos tem com com o outro, Senhor. Que nos por assim, hope for de lo qual nos atende a noite, não pode gravar em nosso coração, quanto nos mente. O Senhor, assim que nos relaciona para com o outro por endurecer e por crescer, Senhor, e por dar honor e glória na vosso santo nome. Danke, o Senhor, que nos permita nos mês, canando cubo de santuário, Senhor, assim, Senhor, que nos mente, porque da ficar na abo, ficar em santuário e ficar riba nos picana, riba nos mês, riba nos condição,
Señor, así que nos jala más y más cerca bo y nos provida por guardo dedicar a vos, Señor. Nos que pide para cada familia representar, Señor, vos conocer cada familia, vos conocer qué está pasando en cada familia, ¿no, Señor? Vos conocer tu gozo y paz y tranquilidad y todo lo cual no hay problema, no si tiene que tomar lugar en cada familia, Señor, nos presentar tu esa que nada bopia a noche. Así, Señor, que a tomar control y a dirigir cada familia, ¿no, Señor? Y es nan que no tiene familia que está en sitio, nan so, es nan que tiene familia nan quebrar, nos que pide para nan también, Señor, que por bendición nan también de una manera especial, Señor. Así, Señor, que por suplir el deseo de cada uno en su corazón. E, Senhor, que o vai delante de cada decisão que o ministério pode tomar, ou que pode tomar, que sabe por o seu de segundo conforme a vontade. Nós queremos oração também para cada muita não que está pertencendo à família também, Senhor. Vou conhecer muita não, Senhor, e você sabe que quando está passando, mientras que não está dentro da família, não. Bendição não também, Senhor, do não e ânimo e força para não por sinha, chiquito que não está para depender de você, Senhor. De uma outra maneira, não pode ajudar de esse, Senhor. E se tem qualquer muita não que está sentindo abandonar, sendo que não está dentro da família, Senhor, bendição não também, Senhor, tem não mão e guia não, Senhor. Assim que não pode chegar na pata bode segundo seca bode bom refúgio. Danke, o Tata Santo, para boa amor, boa graça e boa misericórdia que você tem para nós. E danke, Senhor, para o acto que você assim, de santuário para nós, Senhor. Assim que nos põe por onde nós picamos. E se nós também com qualquer coisa que nós conforme a vontade, mostra-nos esse e dirigir-nos, Senhor, para nós viver uma vida também de arrependimento e nos pôr mais e mais cerca. Cada um de nós durante a noite, Senhor, lá que nós podemos duche a noite, duche sonho, e guia-nos assim que nós podemos bom dia amanhã que Deus quer também. Danke por escutar nos orações e bendicionar-nos e bendicionar cada um que toca parte do programa. Sabe, noite nós pedimos tudo isso aqui não, junto com o poder de nós pecanos, de nome santo e dulce de Cristo Jesus. Amém. Amém. Amém, amém. Danke, irmã Lene, e irmã Chet, por bonita oração, não? Honra e glória em Jesus Santo nome. Me quero recordar, irmã, que o sábado agora, a Igreja Refúgio tem uns avondmaal, dus uma Santa Cena, dus uma boa oportunidade para o irmã por renovar o pacto com Romana tem com Cristo. Dus wees welkom, cerca-nos. Amém, amém. Amém, amém. Amém para tua coração, não? Mas é bonita mesmo. Amém. Boa noite na tua gente. Feliz noite, me quero estender na cada uma pessoa. Te com amanhã com Deus que, amanhã é viernes, sábado, 30 sábado. Nos trabalhamos romana mitari 8 em ponto. Nos lo começamos amanhã. Anto com nos bom Deus por bendicionar romana durante a noite por dormir. Obidushi. Te com amanhã com Deus que. Danke, igualmente. Boa noite. Boa noite, romana, estima. Boa noite. Thank you well, Sister Alba. Danke, romana, brother. Feliz noite. Feliz noite. Dui.